Pablo, jij hier? Meneer Hans? Hans! Wat leuk! Hoe is het? Ja, het gaat heel goed met mij. Hoe gaat het met jou? Ja, nou, voorbereidingen. Druk natuurlijk. Hè. Maar je bent natuurlijk weer veel te vroeg. Nou, 2 weken maar. We komen over 2 weken. 16 november, Hans. Is het alweer zover? En nou, ik ben hier even, want we hebben een nieuwe wandelroute, optochtroute. Wij komen straks voor de posthoren langs. Ja? En gaan dan tegen het verkeer in. De Ja. kleine Breestraat in. Er tegenin. Nou, kan nooit goed gaan. Leg ik het even uit. Want, ja, ik heb net even pauze natuurlijk, want we hebben straks natuurlijk weer televisieopnames. We gaan de wat hele lekker, intocht weer filmen. We gaan de hele intocht weer filmen. En weet je wat nog leuker is? We gaan er een live televisieprogramma van maken. Dat meen je niet. Ja, echt waar. Is dat live? Ja, live. Waar iedereen bij kan zijn. Ja, op de televisie. Nou, iedereen. We hebben allemaal kinderen uitgenodigd, die komen allemaal langs. En iedereen kan thuis vanaf zijn eigen televisiescherm het hele feest meemaken. En wie zijn er verder bij dan? Nou, Sinterklaas, Zwarte Pieter, de Cool Kids Party. We hebben heel veel gasten. Sinterklaas ook? Weet hij daar al van? Pablo, ik heb dat toch vorige keer al gemaild. Dat zou je nog weten. Dat moest ik weer regelen, natuurlijk. Ik moest ook iets doen. Ja. Komt voor elkaar natuurlijk. Wat gezellig, lekker. Ja. Maar heerlijk zeg, dus even pauze. Nou goed zeg. Ja, ja. En live televisie en maken jullie ook weer opnames van de intocht en de optocht. En dan maken jullie daar Allemaal. een samenvatting van. En dat komt dan weer op de televisie. Komt allemaal weer op. Ik ook? Ja, nou, dat hoop ik wel, als je er weer bent. Ja, nou ga ik wel mijn best doen natuurlijk. Ik moet even kijken of ik de 16e kan natuurlijk. Hè. Dus, nou, wat gezellig, wat leuk. Maar goed, onthoud het goed. De televisieuitzending. Vanaf 4:15 gaan we live. En Sinterklaas komt om 4:45 hopelijk binnen. Als Ja, dat moet nog Pablo even, dat nog even kijken of dat regelt. kan. Ja. Maar dat is 16 november. Kijken dus. Ik kijk nu ook al, of moet ik de ogen dicht doen?